Zo jongens, daar zijn we dan. Joehoe. Ja, terug van onze Duitslandreis. Er begint nou niemand te vertellen tussen ons, hoor je het? Dat zul je altijd zien, hè? We hebben niet stilgezeten, we zijn lekker met de camper op pad geweest. We hebben mooie kerstmarkten, dus we zijn er nu trouwens weer op eentje. Ja, we zijn nu in Meerrode. Meerrode, ja. Wel heel mooi en een aanrader. De mooiste die we nu toe eigenlijk bezocht hebben. Hier heb je wel entreeprijs, maar het is de prijs meer dan waard. Ja, het is echt waar. Jongens, veel plezier bij het kijken naar deze vlog. Ik maak er hele mooie dagen van. En dan zeggen we tot woensdag. Knallend het jaar uit met Happy Camper Couple. Doei! Doei! When I think about the time when I was young, all I see is snow, bells and mistletoes. All December I stay home and pick my brain, just to find a way to make it Christmas Day. I dreamed of Santa's golden sleigh, that he could stay with me all day. Christmas time is full of wonder. Friends cannot be put as under. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Now my days are filled with emptiness and strain. No more bells or snow, no time to let love grow. I wish I could go back to Christmases gone by and feel the glowing light shining through the night. I hope that there will come a day when I can ride on Santa's sleigh. Christmas is a time for wonder. Lovers can't be put as under. Dreams come true in blaze and glory. Soon forget the painful stories. It's a time to come together, rejoice the spirit in our hearts. Hey, when it comes to me and you, Dat is lang geleden, hè? Heel lang geleden. Wat schattig dat je hier zo staat in zo'n Stoebe. sterrenglans. Dat is hele. friends cannot be put as under. Dreams come true in blaze and glory. There's no room for painful stories. Ooh, yeah.
Ja. Wel op het voetpad, Oh schat. ja, op het voetpad. Want we lopen hier op het fietspad. Dat is niet de bedoeling. Nou, vanaf de camperplaats die meteen aan de Japanse tuin ligt. Maar die is maar enkele maanden per jaar open. Ja, dat zijn ook dagen. Maar het lijkt me wel heel mooi Als de om een bloei keer te staat. bezoeken ook. Zeker. En zoals jullie zien, we zijn eensgezind vandaag. Dezelfde kleur, hè? Moet kunnen, toch? AWB-stelletje, maar dan anders. Heerlijk. Nou, wij gaan op pad wandelen vanaf de camperplaats hier in Hasselt naar het Naar het centrum. centrum. Putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just The whole world knows it well. Passing Nick or Père Noël, and once a year he'll go barreling through the snow. From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light, while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before, as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, we're chasing snowflakes as they're falling down, and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe, while Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and Daar then we komt go ze. skiing on the frozen lake. Bij een geurspoor achterlaten. Nee, maar beter daar dan in de camper. Kikkererwten afgieten in de camper. Mwah, niet onze heel erg favoriet. lekker, maar dit is heerlijk. Alleen dat sap wat er, waar ze in zitten, dat is... En dan Nou. zijn ze ook goed uitgelegd als ik terugkom. Kom naar binnen, want het wordt frisjes. Zo, even boven de bak. Ja, kom maar, ik zet het even hier, want ik moet eerst nog andere dingen doen. Ik moet eerst de kip marineren, want ik ben weer lekker aan het koken. Ik zal jullie even meenemen. Ze stroopt de mouw al op. Ja, want we eten vandaag wat eerder, want we zijn op een nieuw plekje vanwege familiefestiviteiten. Ja, en zoals jullie zien, de Christmas. Yay! Trouwens, hele fijne kerstdagen. Maak er mooie warme dagen van. Ja, zeker Dat. weten. Wat hebben we in de aanbieding? Ik heb al kipstukjes in de kom zitten, want ik Ja. ga een mediterraans groentefeestje maken. Uit de Omnia. Ja. Dus dat is onze kerstdiner. En ik kan alvast verklappen,
Deze vlog komt nu online, maar vrijdag komt het recept online. Ja, dus voor de derde kerstdag kun je hem nog maken. Ja, gelijk een gezonde start na de kerstdagen. Balans. Nou, je doet de kip in de kom. Je doet er wat... Citroensap bij. Ja? En wat Ja, we hebben hier alles op tafel staan, jongens. Heel gemakkelijk. paprikapoeder. Paprikapoeder, appetina. Daar gaat van alles doorheen. Tomaatjes, een zoete paprika, een courgette, een uitje, een knoflookteentje, kikkererwten. Ja, dit verkruimen we uiteindelijk bovenop. Ja, nou ja, hoe het dadelijk uitziet in de Omnia. Ja, ik moet alleen eventjes gaan proberen hoe lang die in de Omnia moet. Want wij maken hem thuis vaker in de oven. Ja, Maar in de Omnia is toch altijd uitproberen. Maar dat ligt er ook weer aan wat voor gas, hoe je een gasfornuis het doet. Want dat is bij iedereen anders. is ook zo. Dat is gewoon even ook, ik zeg altijd, lekker vingerlap duim. Uiteindelijk. Je moet naar eigen smaak doen. Hè? De een houdt ook van dat de groenten iets harder blijven dan de ander. Juist. Nou, Ik ben al aan het knoeien. ben je al aan het knoeien? Nou, alles in de kom, alles gehusseld. En nu in de Omnia. Het ziet er kleurrijk uit. Is het niet makkelijker om dat met een grotere lepel te doen? Ja, kan ook zo proberen. Maar moet ze zorgen dat het er niet in valt. Daarom hebben we dat dekseltje, dat het niet in het gaatje valt. Ja, dat is eigenlijk een dekseltje voor op een bierglas, hè? Ja. Of een onderzetter kan je, ja... Nee, kunt er dit van is alles- officieel van een bakje waar die als dekseltje op zit. Ja, maar die past daar precies op. Dus dat Ja. is fijn. Dan weet je in ieder geval dat er niks in het gat valt. Ik denk alleen dat we misschien een tweetand Ja, we hebben de lage ring mee in plaats van de hoge. Want we hebben ook nog die hogere ring mee. Ja, Nou ja, komt goed. Maar het ziet er al kleurrijk, feestelijk... Het ziet er gewoon feestelijk uit. je krijgt En er het gewoon, ruikt- je het krijgt er ruikt- gewoon zin in om Ja. te gaan eten. Ik heb er al traanogen van, maar dat is van de ui. Want die is heel scherp. Wat we... Ja, maar je ruikt ook echt de kruiden. Zo lekker. Oh, ik ben benieuwd. Ik ook. Moment supreme. Oeh. Oh, de damp komt er vanaf. Ja, het is goed warm. It's looking good. En het ruikt nog beter. Ruik je het? Ja, zo, dan hoef je niet met je neus boven te Ja, hangen. wel lekker. Heerlijk. Nou, 2 kommetjes en smikkelen maar. Ja, het ziet er echt goed uit. Ons kerstmaal. Ja, smakelijk. Nou, hij heeft dus uiteindelijk 45 minuten in de Omnia op het gasfornuis gestaan. Ja, de eerste 5 minuten hoog vuren. Daarna draaien we hem altijd laag. hè? Terug, ja. Ja. Maar eigenlijk als ik dan ga vergelijken met thuis, waar die ook 35 minuten, ongeveer 35, 40 minuutjes, ligt er een beetje ook aan de oven. Ook thuis in de oven staat, vind ik dat op zich nog wel meevallen in de Omnia. Ja. Omdat mensen heel vaak zeggen, ja, met een Omnia moet het zoveel langer. Ik denk dat het vooral afhankelijk is van het recept. Het is in ieder geval goed heet. Je moet blazen. Ja, maar de damp komt er vanaf. Caroling